Ik ben op dit moment in Kenia om kennis te maken met het werk dat AMREF Flying Doctors hier verricht. In eerste instantie ben ik echt enorm geschrokken van de extreme droogte hier in Kenia door klimaatverandering. Ten eerste is het van invloed op het vee. En vee is echt hier van levensbelang. Zeker voor de Maasai. Dus als dat vee er niet is, hebben de mensen geen geld. Als er geen geld is, kunnen de mensen niet werken, zitten ze thuis. Daardoor kunnen de meisjes niet naar school. Dat aantal stijgt. Maar wat wel echt ontzettend hoopvol is om te zien, is het fantastische werk dat AMREF hier verricht. We zijn bijvoorbeeld bij een Maasai-gemeenschap langsgegaan, waarbij er een succesvol plan wordt uitgerold om meisjesbesnijdenis tegen te gaan. Er wordt voorlichting gegeven. Er wordt behandeld wat de urgentie daarvan is, hoe het ook anders zou kunnen. En het mooie is dat die Maasai-mannen daar echt heel erg voor open stonden. Dus dat was echt, vond ik echt heel mooi om te zien. Maar ja, dit alles kan natuurlijk niet zonder steun. Dus er is echt geld nodig. En ik heb met eigen oog gezien dat het ongelooflijk goed terechtkomt. En als ik hier zo om me heen kijk, dan denk ik toch ook van ja, niks doen is ook geen optie.